Het is weer bijna 4 mei. De dag nationale dodenherdenking. Waarop we onze gevallen slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog herdenken. En elk jaar is er wel weer een relletje over. Eén jaar willen sommige mensen ook de Duitse slachtoffers gaan herdenken. Lijkt me terecht. Die jongens werden ook maar gestuurd. op ander moment gaat het over de slachtoffers die na de Tweede Wereldoorlog gevallen zijn. Lijkt wat mij betreft ook wel een goed idee. En dit jaar is er Rico Voorberg. De vloekende Amsterdamse dominee, die besloten heeft om 3000 papieren kruisen te maken. Als herdenking aan de 3000 slachtoffers die wij als Europa hebben laten vallen op de Middellandse Zee. De vluchtelingen verdronken op onze kusten. En een heleboel andere mensen zijn daar weer wel tegen. 4 mij wordt ontjoodst, wordt er dan geroepen. Het moet alleen gaan over de Tweede Wereldoorlog gaan. Alleen over de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog en dan. Met name de Joodse slachtoffers. Maar ja, aan de andere kant, ik zou het zo fijn vinden als we nu in 2017, meer dan 70 jaar na de oorlog, op een andere manier om zouden kunnen gaan met onze erfenis en met onze Tweede Wereldoorlog en met onze rol in de Tweede Wereldoorlog. Ik kan me herinneren, in Verdun heb je het grote Oswarium, grote herdenkplaats van de Eerste Wereldoorlog. De Wereldoorlog waar Nederland neutraal in was. En ik zag die prachtige foto van de Fransen. En de Duitse premier die hand in hand op het Ossuarium stonden de doden te herdenken. Zou het dan ook niet zo prachtig kunnen zijn als wij hier in Europa hetzelfde zouden kunnen doen met de Tweede Wereldoorlog? Een krachtig signaal. Waarom wij zoveel jaar, 70 jaar na de oorlog, nog steeds zeggen: dit nooit meer. De Britse premier, de Franse premier, de Duitse boendeskansler En met onze eigen minister-president Rutte. met z'n allen na Bastogne en daar. Eensgezins als Europa, als vroegere vijanden, als huidige vrienden, samen die Tweede Wereldoorlog kunnen herdenken. En dan tegen elkaar kunnen zeggen: Ja, dit, dit doen we nooit en nooit meer.